We hebben al een heel aantal video's opgenomen over de auto van collega's. Waarin ze vertellen waarom ze gepassioneerd zijn over hun auto. En de video van Michiel, die in de omschrijving staat, is inmiddels al ongeveer 2 jaar geleden. En ik heb begrepen dat er inmiddels wat veranderd is. Dus we gaan hem eens even vragen of hij er wat over wil vertellen. Hey Michiel, wij zijn zover. Nou, ik ook. Dan kom ik met jullie mee. Top. Vertel eens, wat is er veranderd in je autobezit? Ja, 2 jaar terug stond hier een grijze Station, 1.2 TSI. Dat is nu een witte hatchback geworden, met een 1.4 TSI. Het is een uitvoering waar er maar 1300 van zijn gemaakt toen de tijd. Door de WRC-winst van 2017 hebben ze in 2018 een oplage van 1300 van deze auto's gemaakt. Oké. En eigenlijk alles wat ik op de Station al had staan, heb ik nu overgezet op deze auto. Oké, dat was zo overzetbaar. Ja, de KW, de Powerflex, de stabilisatiestang, de KNN luchtfilterbox. Oh, ja. Dat zit allemaal op deze. Eigenlijk alles behalve de Goodrich remslangen, want die waren wel anders van formaat. Ja. Heb ik dat op deze gezet. Wat goed. Ja. Geniaal. En wat is er bijzonder aan deze uitvoering? Nou, de 1.4 motor die erin ligt is eigenlijk de 1.4 van de Golf 7. Origineel 125 pk. Hebben we natuurlijk weer een beetje gekieteld, dus die heeft nu 170 pk. DSG automaat, 7 traps. En ja, dus de details zoals het interieur, type stoelen wat erin zit, type bekleding wat erin zit. De enige optie die te kiezen was de kleur van de velgen. Ik kon kiezen tussen een grijze, een zwarte en een groene velg. Dat is eigenlijk specifiek voor deze auto. Oké, wat leuk. Ja, zeker. En dit is je dagelijkse auto? Dit is de daily van mij en mijn vriendin. Oké. We werken allebei in Soesterberg, dus we kunnen mooi carpoolen als het slecht weer is. Als het mooi weer is, dan pakken we de fiets of de scooter. Heb je er maar 1 auto nodig? Ja, waar we voorheen dus de Station hadden en nou ja, wat ik ook benoemd had toen, de Seat. Ja. Hebben we nu deze hatchback samen. Maar ik heb ook nog een andere auto voor mezelf, voor de hobby. Oké. En die staat in de achterste hal. Oké. Nou, zullen we daar ook even gaan kijken dan? Laten we dat maar gaan doen. Oh, wauw. Echt super vet. Hey, maar waarom staat hij hier? Nou, ik heb hem in september gekocht en eigenlijk naar huis gereden, hier naartoe gereden en daarna is het aanpassen van de auto begonnen. Ah, oké. Dus we gaan vandaag gezamenlijk de eerste echte rit maken. Ah, kijk. Echt ontzettend vet dit. Ja, lekker oldschool. Ja, en nu gaan we eerst tanken? Nu gaan we eerst tanken, want hij staat al in het rood. Daar komen we niet zo heel ver mee. Ja, dan zitten we toch weer, de eerste echte rit met deze Golf. Ja, dat gaat mijn hart wel weer sneller van kloppen. Dit vind ik leuk. Lekker oldschool, geen elektronica en moeilijke dingen. Gewoon lekker mijn Golfje, alles analoog. Waarvan een deel ook niet helemaal werkt. Maar dat zijn de dingen die je na lang stilstand achterkomt natuurlijk. A few moments later. Het ruikt al haast naar brand, maar ik zie nog niks roken. Remvoering of... Ja, de remmen zijn ook nieuw natuurlijk. Nou Michiel, hoe vind je de eerste rit gaan? Valt het mee? Het valt me mee, zeker. Ik heb wel een paar dingetjes ontdekt natuurlijk. Lang stilgestaan bij mij. Ik weet niet hoe lang die stil heeft gestaan voordat ik hem gekocht heb natuurlijk. Maar ik merk bijvoorbeeld met de knipperlichten dat hij nu snel knippert. De kilometerteller is ermee gestopt. Dat zijn dingen waar ik naar moet kijken. Ik rook net al wat. Er zitten nieuwe remmen onder. Maar er zit ook een nieuwe uitlaatflens pakking onder. Oh, ja. Maar goed, we rijden nog. Er is nog geen wiel van afgevlogen. Nee, dus dat is goed gegaan. Hij remt steady. Trekt ietsjes. Maar dat valt nog redelijk mee. Ik ben weer blij. Ik ben vrolijk als ik hierin rijd. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk om eraan te werken en gewoon mijn ding te doen, naar mijn stijl te maken. Het is iets wat ik ken,
waar ik de autowereld zeg maar, door heb leren kennen. Want ik heb vroeger heel veel Golfjes 2 gehad. En Golfjes 3 waar de techniek makkelijk te begrijpen is. Ook voor iemand die geen monteur is. Ik ben zelf geen monteur. Ik heb zelf dingen aangeleerd. Maar ja, daardoor wel echt een autoliefhebber geworden. En ja, dat wil ik met deze auto weer gaan ontdekken voor mezelf. Ik heb een tijdje geen echte projectauto's gehad. Behalve daily auto's waar ik dan wel wat aanpassingen aan deed. Ja. Maar dit is gewoon weer een auto waar het niet uitmaakt als ik hem een paar maanden niet gebruik. Vroeger was dit ook een daily voor mij. Of in ieder geval niet deze auto, maar mijn oude Golfjes 2. En ja, dat moest dan in een weekend gebeuren. Want ik moest hem gewoon op maandag weer meenemen. Waardoor alles gehaast werd. Als er dan wat tegen zat, er brak een bout af. Dan zat je het hele weekend te stressen. Ja. En dat is gewoon niet nodig. Ik kan gewoon nu doen wat ik wil. Ja, zoals jullie misschien ook wel gezien hebben in een van de vlogs. Een projectautootje ernaast gekocht. Of in ieder geval een donorauto. Die heeft heel wat onderdelen voor deze auto gegeven. Ik heb wat ik wil gebruiken gewoon op een plank gelegd. En dat gaat gewoon tussendoor, als ik er zin in heb, dan ga ik er gewoon lekker mee aan de slag. Ja. Dat maakt mij vrolijk en blij. Mijn vriendin vindt het leuk om te doen, dus we doen heel veel samen. Oh, wat leuk. Ze heeft eigenlijk geholpen met de volledige upgrades die ik gepakt heb van de donor onder de auto te zetten. Cool. En die, het is echt van jullie samen? Ja, het is echt iets van ons samen. Vandaar ook dat ik automaat rijd. Deels omdat ik het wel fijn vind. Ik heb een lichte spieraandoening. Dus na een lange dag werken of een lange rit vind ik het gewoon fijn om een automaat te hebben. En mijn vriendin die rijdt alleen automaat. Dus, en hij is er in een automaat. Ja, fantastisch. Zeker. Ja, hij schakelt vind ik eigenlijk redelijk soepel. Ja. Voor het type automaat. Want hoeveel jaar is die nu? Hij is uit 89. Oh ja. Dus of 35 of bijna 35. Ik weet niet precies begin of het eind 89 is. Ja. Oh ja, nu ruik je het weer. Hij begint nu wel lekker goed te ruiken. Blijven rijden. Ja, het is jammer dat er stoplichten bestaan. En ondertussen zijn we weer terug bij Karrek. Ja. We hebben een goed ritje gemaakt. Zeker. En ik denk dat je hem nu even van de onderkant gaat laten zien. Weinig te zien. Het is oude techniek natuurlijk. Motortje is nog vies. Ik heb er verder, behalve technisch aspect, nog niet heel veel aandacht aan besteed om hem schoon te maken. Vind ik altijd wel heel fijn en leuk werk om te doen overigens. Dan kun je de oude vuil wegkrijgen en weer een mooie rode auto eronder tevoorschijn te zien komen. Wow, dat is wel aardig gelukt al. Het is wel, ik heb wel wat gedaan, maar niet... normaal gesproken doe ik ook een blokje netjes een beetje maken en dergelijke. Maar dat heb ik nu nog niet gedaan. En wel technisch, zei je? Technisch wel, een nieuwe waterpomp te zien. Ja, een beetje weggestopt, maar een nieuwe radiateur. Wat klemmetjes, slangetjes en dingen. Dit hubje voor de koelwater vervangen. Want daar lekte die in eerste instantie. Hier zit nog een metalen buis die vaak verroest. Dat was bij de oude ook zo. Dus ik heb die ook even vervangen. Voor de rest eigenlijk niet zo heel veel gedaan. Omdat er ook weinig nodig was, omdat ik niet zoveel gereden heb. Ja. Dus ik moet vooral nu gaan kijken, wat gaat er tevoorschijn komen. Je moet hem even inrijden weer. Ja. Is dit nog zo'n originele lak? Het is inderdaad zo'n originele lak. Het linkervoorscherm is niet meer origineel, heb ik begrepen van de verkopende partij. En onder de voorruit hebben ze, de auto's staan bekend dat er vocht via het raamrubber blijft staan. En dat daar dan roestplekken ontstaan. Dat was bij deze ook zo. Oh ja. Dus dat heeft de verkopende partij al helemaal op laten knappen en laten spuiten. Zeker. Dat hebben ze goed gedaan. Maar voor de rest staat die naar mijn weten in de originele lak. Oké, vet. Ja. Heel gaaf. Is wel op bepaalde plekken ook te zien, rood. Ja, daarom. Moeilijke kleur, vervaagt wat op bepaalde punten. Ja. En die wordt wat roze. En dat roze wordt een beetje wit doorzichtig. En dat is uiteindelijk bij deze ook al wel aan de hand. Ja. In de toekomst zou ik hem graag ook carrosserietechnisch eigenlijk weer helemaal goed willen hebben. Dus spuitwerk en dergelijke, zodat hij helemaal netjes is. Zoals je ziet, andere velgen. Smith Model Lines Revolutions. Die wilde ik vroeger al heel graag. En die kon ik nu nog nieuw kopen. Via een van onze leveranciers. Gaaf. Hey, maar Michiel,
Verklaar u nader. Ik wist dat dit zou komen. Ja, het wiel hoort officieel niet op de auto natuurlijk. Dus die is wat breder. Het is een maat 16 inch. En in deze maat die ik wilde, om hem goed in de wielkasten te krijgen, had ik weinig keus qua banden. Het is geen daily, ik rijd er niet hard mee. Op de daily zitten gewoon goede Michelin banden. Ja. Maar ja, ik probeer zo min mogelijk in de regen te rijden straks met deze auto. Ja. En deze banden die gaan dat prima aan kunnen. Er zit geen echt vermogen in. Dus ja, voor deze keer I have sinned. Ja, oké. Ja, zoals hier te zien wat wij noemen de G60 remklauw. Of remschijf met remklauwen. 280 mm groot. Normaal zat er 239 op. Dus de remkracht is aardig verhoogd. Ja. Dit is onder andere een van de delen die ik van de donor gehaald heb. Remslangen, remklauwen waren allemaal nieuw. Remschijven, remblokken waren allemaal nieuw. Fusées waren mooi gecoat. De spoorstangen, allemaal overgenomen. Remslangen waren allemaal, of de remleidingen eigenlijk, die waren allemaal nieuw. Dus die heb ik ook allemaal eronder uitgehaald en hier weer tussendoor gevlochten en in de originele klemmetjes vastgezet. En dan inderdaad de schroefset die via een van onze leveranciers binnen hebben gekregen. Ja. Ik ben eigenlijk van het echt laag rijden, dus voor nu staat hij nog wat hoger dan ik eigenlijk zou willen. Ja, oké. Maar dat doe ik ook om nu erachter te komen, wat gaat er fout, hè? Wat heeft nog aandacht nodig. Ja. Uiteindelijk als ik weet dat hij echt goed is, dan gaat hij echt wel nog een stukje lager. Ik vind het leuk, het is gewoon, Kijk, het hoe heeft goed wat. hij nu nog is. Ja, nou ja, het is een automaat, dus die ligt sowieso altijd al wat lager. Het lipje is nu nog helemaal goed, maar ik verwacht dat hij uiteindelijk nog wel een paar keer de weg gaat raken, of een drempel in ieder geval. De bumpers, die zijn nu imitatie. Onderop zie je nog een chrome strip zitten, bovenop is die alweer weg. Oh, ja. Het is het allemaal net niet. De beugels waren ook allemaal net wat scheef. Dus daar moet je weer wat aanpassingen doen om dat goed passend te krijgen. Ja. Dus ik ben nog op zoek naar een mooi origineel setje. Wel de knipperlichtjes al nieuw gekocht, koplampen nieuw gekocht. Deze lijst die was gebroken bij de vorige die erin zat. Ja. Dus die heb ik ook nieuw gekocht. Lipje zat er niet op, die komt ook van de donor af. Dus er waren wel een paar dingetjes die die misten of aandacht nodig hadden. Ja. Maar dat wist ik van tevoren. Ja. En verder omhoog? Verder omhoog. De draagramen heb ik vervangen. Die zagen er niet zo netjes meer uit. De rubbers waren niet zo mooi meer van de oude. Daarbij is ook de stabilisatorstang vervangen. Die was ook nogal rusty, om het zo maar te zeggen. Ja. Ja. Van de donorauto heb ik de voorste balk gepakt. Die was mooi gecoat. Helaas paste het subframe niet. In verband met dit een automaat is en daar eigenlijk een Golf 3 subframe onder zat. Ja. Ja. Die is nog oud, maar die wil ik mogelijk wel, wanneer ik de carrosserie aan ga pakken, wil ik die gewoon netjes weer laten maken. Eventueel laten poedercoaten weer, zodat het ook allemaal mooi is. Verder hebben we het stuurhuis, wat op het subframe ligt. Die heb ik vervangen. Die is mooi zwart, was oud bij mijn auto natuurlijk. Dus die is eigenlijk ook nieuw. Hij had één spoorstang die verstelbaar was, de originele. Dus zeg maar eigenlijk de echte oude uitleiding. Ja. Nu hebben we er twee, waardoor dat ook een stuk makkelijker is. Ja. Ja, dat. Remleidingen zoals te zien naar achteren toe. Ja. Die hebben we er weer in geklikt. Ja, aan de onderkant verder weinig gedaan. De uitlaat die was al vervangen. Ik denk nog door de vorige eigenaar zelfs. Ja, en ook hier zien we weer een gepoedercode achterbrug. Ja. Nieuwe handremkabels, nieuwe remslangen, nou, ook nieuwe klauwen, nieuwe schijven. Ja, dat eigenlijk is alles wat de technische gedeelte van de aandrijving zeg maar, is origineel. En dit heb ik gewoon geüpgrade. Er zaten remtrommels op de achterzijde, weinig remkracht. Ja, en ik vind het gewoon leuk. Het heeft geen doel. Verder dan, want het is een 1.8 automaat, 90 pk. Ja. Het is niet dat het nodig is, maar ik hou van mooie spullen. Ja. En dit zijn mooie spullen. Ja. Ja. Deze tankslangen die zaten ook nog op de donor, dus die heb ik ook maar meteen overgezet. Ja. Het is gewoon rustig aan opbouwen tot
zo goed als Hij nieuw. staat er heel goed bij. Ja, Maar ik snap ook wel wat je zegt van die andere auto. Je had ook, zeg maar, die andere auto kunnen nemen als daar al die mooie spullen op zaten. ja, alles zat daar op inderdaad. Ja. Dan was het meer hier de motor laten zakken en daar inbouwen. Maar omdat dit automatisch is, moest je ook de pedalenbox en dergelijke en de sensoren overzetten. Ja. Ehm, Nou, en nu heb je het ook goed opgelost. nu heb ik het zo opgelost. Lekker gesleuteld. Samen met mijn vriendin lekker gedaan. En gewoon rustig aan upgraden. En nu eerst maar eens gewoon lekker rijden. Dat, Ervan genieten. ja, precies. En dan kijken wat er nog achter vandaan komt.